Goedemorgen, dames en heren, bij deze uitgestelde IBOP. De nummer 1 is niet aanwezig, dus wij zijn deze dag begonnen met de nummer 2 van de catalogus. Suzanne R.S. van Top en Twel. Een paard wat op zich correct gereden is. Wij willen de Amazone de raad meegeven om vooral in het stapgedeelte het paard iets meer van zich af te houden. Dat komt de losgelatenheid en het achterbeengebruik zeker ten goede. Het achterbeen in draf is een tikje aan de trage kant. En vooral in het opschakelen, in de verruimingen, mist het paard achter wat regelmaat zo nu en dan. De galop is heel gemakkelijk, dat doet hij heel simpel. Voor een 8-jarig paard is dat ook wel te begrijpen. Maar de kwaliteit van de galop zou iets mooier mogen, zou iets meer sprong en iets meer gedragenheid moeten tonen in de galop. Dat vind je dus ook weer terug, met name in de balans. Het lichaamsgebruik zou iets meer mogen zijn. In het schakelen treedt hij iets te weinig aan van achter. En wij zouden voor een paard van deze leeftijd graag willen zien dat hij iets meer zou meewerken, even actiever zich zou willen presenteren. Wij zijn tot het volgende resultaat gekomen. De stap een 7,5, de draf een 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 6,5 en dat geeft een eindtotaal van 73 punten. Dan hebben we inmiddels in de ring de nummer 3 van de catalogus, Dubai van Henswoude. En Dubai wordt ons gepresenteerd door Leonie Evink. Wel, Leonie, als de baan vrij is, mag je wat ons betreft van start. Succes!
Wij hebben gekeken naar Dubai van Henswoude door Leonie aan ons gepresenteerd. Wel, een heel mooi beeld, Leonie. Ziet er heel mooi uit. Beweegt gemakkelijk, met name in het draven en in het galopperen. Stap is wat ons betreft een aandachtspunt. Daar moet je nog wel een beetje moeite voor doen om hem daar voldoende in te krijgen. En wij hebben met name in het halstrekken gezien dat hij wel voldoende kan stappen. Maar dat is toch een aandachtspunt. Hij heeft daarin toch wel de nodige moeite met de taktzuiverheid. Paard met heel veel zelfhouding, heel veel van balans van nature. Werkt ook heel fijn mee en dat geeft het volgende resultaat. We hebben voor de stappen een 6 gegeven. De draf een 8, galop een 8,5. Houding en balans een 8. Souplesse een 7. En dat komt dan weer bij die stap vandaan, dat weet jij inmiddels wel. Schakelen een 7,5 en impuls, hoe werkt die mee? Ook een 8 en dat geeft een eindtotaal van 83,5 punt. Als we goed geteld hebben. Klopt dat? Ja? Oké, ja, 83,5. Gefeliciteerd, dankjewel. Is inmiddels in de ring nummer 4 van de catalogus, Yara H. En die wordt aan ons gepresenteerd door Ingeborg Klooster. En als de ring leeg is, Ingeborg, en jij hebt het er aan toe, dan mag je beginnen. Succes.
Wij hebben gekeken naar Yara H, de nummer 4 van de catalogus, door Ingeborg, gepresenteerd aan ons. Je hebt een makkelijk gehad, die al behoorlijk krachtig is. Ingeborg, die heeft misschien niet altijd kunnen laten zien wat hij mogelijk in huis zou hebben. We hebben wel geprobeerd om positief mogelijk de zaken te zien. Maar ja, wij hebben toch wel de nodige moeite gehad met name het lichaam. Vooral afgemeten duik, afgemeten door de situatie denk ik ook wel traag geworden. En met name de verruimingen, het schakelen, het galopperen, het aanspringen in school. Ja, dat moet natuurlijk allemaal vanaf ons aankomen. En daar had ik ook wel onze visie betreft de nodige moeite mee. En voorwaar, toen hebben we toch geprobeerd het zo positief mogelijk te zien. Maar ja, we hebben toch als cijfers gegeven voor de stap 6, hoewel de stap in onze ogen soms ook niet helemaal takmatig was, maar die ontspannen momenten konden er echt mee door. De 6, hetzelfde voor het dragen, het paard is toch wat. Het dragen is vermogen, is wat krachtig afdruk in het achterbeen, daar de 6 voor gegeven. Galopperen wat neerwaarts, zou ik nog iemand dragen. In het galopperen, houding en balans, hij loopt wat neerwaarts, hij pressie van het achterbeen, daar komt hij net voor gegeven. Souplesse, lichaamsgebruik, met name een 6. Schakelen, het actief ondertreden in de overgangen, ook een 6. Ja, impuls een 7. We denken wel dat het paard wel een prettige instelling heeft om mee te werken. Maar ja, het lijf, dat is een beetje de beperkende factor, denken wij. Dus, vandaar komen we uit op 67 punten, Ingeborg. Dankjewel. Dan hebben we nu in de ring de laatste rijgroep van de ochtend. En Davy van Zevenhuizen, de nummer 16 op de catalogus. En Davy van Henry Roffel. Wel Henry, als je rijbaan tijd is, mag je wat ons betreft beginnen. Succes!
Dat was Demi van Zevenhuizen. Een jong paard. In algemeenheid niet helemaal in balans loopt. Ook wat aanleiding betreft, omdat het hier wat op zoek is naar de verbinding. En dat word je met name in het stadgedeelte wel zien dat die niet altijd naar de hoofdwereld stapt. En dat stap je dan in de regelmatig in de achterwege. Soms je wel, soms je niet. Die zwartheid die al fout is, dat ik meeneem. Maar het is wel een aandachtspunt dat vaak is een ongelijke stap bij een jong paard, een aanleuningskwestie. Dus dat heeft wel even aandacht gehad. Het beeld is krachtig heel mooi. Mooi van mooi ogen, de grote raad. Daar is weinig aan met het galopperen. Links had hij even wel nodig om in te blijven. Het is wel qua techniek is het wel in orde. Moet eigenlijk even groeien in zijn balans. Nou, houding in balans. Het zou echt iets meer naar de hand mogen, maar het is normaal een 4 jaar paard dat in zijn totaliteit bij ons heeft achtergelaten. Wij hebben de stap 6 gekregen en voor hier de grote mensen gelijk de zuiverheid en de regelmaat. De kracht van 7,5, geloof 7,5 en voor de rest van de tekens, dus de houding in balans, de lessen, schakelen, die krult. Dus wij komen uit een hele taal iets teken geven. Dank u wel. Inmiddels hebben u gezien dat wij zijn overgegaan naar de afdeling de nummer 10 van de taalbus. Recht van Galga Staten en recht wordt gepresenteerd door Aad Hofma. Aad Hofma mag je AXC binnenkomen in draf. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. AXC binnenkomen in draf. C linkerhand. C linkerhand. EBE Grote Olde. EBE Grote Olde. FX van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraaf. FX van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraaf. C slangenvolgen met 3 bogen. C slangenvolgen met 3 bogen. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen
binden. E. Linkerhand. E. Linkerhand. Tussen K en A arbeidsstraf. Tussen K en A arbeidsstraf. Tussen M en C arbeidsgeloof links aanspringen. Tussen M en C arbeidsgeloof links. E, B, E, grote volken, enkele sprong middengalop. E, B, E, grote volken, enkele sprong middengalop. Tussen K en A draf. Tussen K en A draf. F, E van hand veranderen. F, E van hand veranderen. En dan E, B, E grote volte hals trekken. E, B, E grote volte hals trekken. Tussen E en H grote van maat. Tussen E en H grote van maat. Tussen C en M galop rechts. Tussen C en M galop rechts. B, E, B grote volte. B, E, B grote volte. Tussen F en A draf. Tussen F en A draf. K, X, M van hand veranderen middendraf. K, X, M van hand veranderen middendraf. Tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K stap. K, A, F laat de hals laten strekken. K, A, F laat de hals laten strekken. F Leidse formaat. F, X, G wenden. F, X, G wenden. Tussen X en G altijd voeten. Tussen X en G houden en voeten.
trouwens rechts van Galligenstraat en de Haag gereden. Maar dat in alle drie gangen contact en beschikt over ruimte voor de losgelatenheid en souplesse, stapjes woordtakmatig, zou ruimen over het afzuigen. Wanneer wij grafisch mooi losgelaten, voldoende ruimte, voldoende dragen achterwege. Het kan ook voor een galop, dat doe je heel gemakkelijk. Je kunt de bemerkingen op de richting zou misschien iets meer omhoog galoperen, maar qua techniek is het geloof op de grond in orde. De balans is oké, de houding zou iets meer omhoog. Souplesse is een goed lichaamsgebruik. Dat geeft een eindtotaal, een score van een 7 voor de stap, 7,5 voor de draf, 7,5 voor de galop, 7 voor de houding en de balans, souplesse 7,5, schakelen een 7 voor de impuls ook een 7 en dat levert een eindtotaal van 9 en 7,5 punten. Dan hebben we nu in de ring nummer 8 van de taaltjes. Dat is Ria Henga. En Ria presenteert ons Tirza van Huis. Wat ons betreft, Ria, mag je beginnen. Succes!
gekeken naar de catalogus nummer 8, Teresa van Panhuis, door Ria Hettinga aan ons gepresenteerd. Paard wat correct is voorgesteld. Een paard wat met name in de stap wat aandacht verdient voor wat betreft de aanleuning en de taktzuiverheid. De draf is voldoende actief, maar zou iets meer mogen aantreden en iets meer buigen in het spronggewricht. De galop was een beetje twee delen. Linksom wat iets moeite met zijn balans en gedragenheid. Rechtsom veel gemakkelijker en wel ruim voldoende sprong en balans. Paard heeft een mooie zelfhouding gedurende de hele proef. Paard toont over het algemeen voldoende lichaamsgebruik, maar zou met name in de overgangen, in het schakelen wat meer moeten dragen en wat meer moeten aantreden. Het resultaat is als volgt: de stap een 6, draf 7, galop 7, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een eindtotaal van 74 punten. Dan is inmiddels in de ring Hendrik Eppinga en Hendrik presenteert catalogus nummer 9 en dat is Vrouwtje C. Hendrik, wat ons betreft, laat maar zien.
Wij zagen de nummer 9, vrouwtje C, in de arena, gereden door Hendrik Eppinga. Een combinatie die ons aansprak door met name de houding, de zelfhouding van het paard, de zuiverheid van de stap, de activiteit, de gedragenheid in de draf en in de galop. De enige bemerking die we hadden is dat het paard soms wat moeite heeft om met de nodige stelling en buiging door de wendingen heen te lopen, maar in zijn algemeenheid een beeld wat ons heel erg aansprak. Wij hebben voor de stap een 7 gegeven, vanwege de zuiverheid. Het zou iets meer op lengte mogen komen, maar altijd zuiver, takmatig. De draf een 8, een draf met veel balans, een draf met een heel actief en dragend achterbeen. Hetzelfde geldt voor de galop, ook een 8. Een paard wat linksom een beetje onstuimig was, maar wel de nodige techniek over de grond had. En met name rechtsom veel beter galoppeerde. Houding en balans een 7,5 vanwege de zelfhouding met name. Souplesse een 7, niet meer vanwege de buiging in de wendingen. Schakelen, met name het achterbeengebruik in de overgangen, een 8. Impuls een 7,5 en dat levert een eindtotaal op van 83,5 punt. Dan is nu in de ring in de ring nummer 13, vrouwtje T, en die wordt ons gepresenteerd ook weer door Age Okkema. Age, ga je gang. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap.
C en M, arbeidsgeloof rechts. Tussen C en M, arbeidsgeloof rechts. DEB, Brugge, Eekstrom-Stromierengeloof. Tussen F en A, arbeidsdraf. Tussen F en A, arbeidsdraf. K is F van hand veranderen middendraf. K is F van hand veranderen middendraf.
Wij hebben gekeken naar Nummer 13, vrouwtje T. Vrouwtje T, een paard, een compleet paard, wat een goed beeld geeft voor in de aanspanning. Wat al begint met een hele mooie, ruime, takmatige stap. Draf is goed. Galop ook, veel balans. Galop zou iets meer bergop mogen. Het paard heeft ruimte in de lichaamsgebruik. In het schakelen zouden wij daar even actief reageren op de hulpen, waardoor je daar ook in het achterbeen even mooier zou zijn. Het totaal heeft de volgende score opgeleverd. Wij hebben de stap 8 gegeven, de draf 7,5, galop 7,5, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impulsen 7 en dat geeft een eindtotaal van 82 punten. Goed, dan zijn een aantal combinaties nog bezig. Oké. Die net zijn gearriveerd, dus wij nemen even een klein momentje pauze.
Bij de volgende programma, dames en heren, met de dames nummer 11, Victoria van Zomerstaat. En die wordt gepresenteerd door Jelmer Chardon. Jelmer, als u zo ver bent, mag het overgezet gebeuren. Succes. AXC binnenkomen en arbeidsverdrag. AXC binnenkomen en arbeidsverdrag. C linkerkant. C linkerkant. EBE grote volken. EBE
Wij hebben gekeken naar Jelmer Chardon, die ons Victoria van Zomerstaten presenteerde. Een paard met een mooie houding, mooi beeld. Paard wat ons betreft iets actiever op de hulpen had mogen reageren. En ja, we hebben één maar die ons ook een beetje dwars zit. En dat is de kwaliteit van de stap. Stap die was eigenlijk in zowel inspanning als ontspanning was die niet regelmatig. Oftewel kort, lang, achter. En dat heeft wat ons betreft ertoe geleid dat wij daar geen voldoende voor hebben kunnen geven. We hebben voor de stap een 5 gegeven, voor de draf een 7. Voor hoger zou die in de overgangen iets sneller mogen aantreden. De galop een 7,5. Galop toont wel veel techniek. De balans is nog een beetje wisselend, maar techniek is in orde. De houding en balans een 7, souplesse 7, voldoende lichaamsgebruik. Schakelen een 6,5. Paard reageerde in de overgangen wat weinig en in de verruimingen wilde hij ook niet fijn aantreden met het achterbeen. Impuls een 7 en geeft een eindtotaal van 73,5. Als ik het goed heb. Ja, 73,5. Oké. Dan hebben we nu in de ring Udo de Haan. En Udo rijdt nummer 12 van de catalogus. Vardau van de Ridderdijk. Udo, wat ons betreft, mag het gebeuren. Succes.
Wij hebben gekeken naar Vardouw van de Rittersdijk door Udo de Haan aan ons getoond. Een mooi beeld, compleet beeld, niet echt merkbare zwakheden aanwezig. Paard wat met Ruimgestapt, het is wel zaak dat de taktzuiverheid daarbij in acht moet blijven genomen. Dat is misschien het grootste aandachtspunt. Draf heeft een mooie zelfhouding, voeten dragen achtereen, veel ruimte in de draf. Galop is correct, qua lichaam genoeg opwaarts, qua houding een beetje neerwaarts, maar over de grond heeft hij een hele correcte sprongen galop. Totaal, het beeld is ruimtedoende, we hebben de stappen 7 gegeven, draf 7,5, galop 7, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 7 en de veelstokken 7, dat betekent bij totaal 8 en 7 punten. Dan zijn wij alweer aangekomen bij de laatste combinatie van vandaag. Dat is wederom door Aad gepresenteerd, nummer 15 van de totaal gezongen. S. Ager, Rijngang, succes. AXC binnenkomen in arbeidsdraad. AXC binnenkomen in arbeidsdraad. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volken. EBE grote volken. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen midden eraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen midden eraf. C slammenvolger met 3 bogen. C slammenvolger met 3 bogen. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. B afwenden. B afwenden. E linkerhand. E linkerhand. Tussen K en A arbeidsdraf. Tussen K en A arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links. Tussen M en C arbeidsgalop links. EBE grote volken, enkele sprongen middengalop. EBE grote volken, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A draf. Tussen K en A draf. FE van hand.
hand veranderen. F-E van hand veranderen. E-B-E, grote volte, hals trekken. E-B-E, grote volte, hals trekken. Tussen E en H lijstformaat. Tussen E en H lijstformaat. Tussen C en M arbeidsblok recht. Tussen C en M arbeidsblok recht. D-E-D, grote volte, enkele promotierengalop. Tussen F en A draf. Tussen F en A draf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K arbeidsstap. KAF laat de hals laten strekken. KAF laat de hals laten strekken. F lijstformaat. FXG wenden. Ja. En dat was dan de laatste combinatie van deze IPOP-dag. Age Okkema en Zonne RS nummer 15 van de catalogus. Ja, in totaliteit een heel stabiel en voldoende compleet beeld. Een paard met weinig zwakheden, ook naar de top toe weinig uitschieters. Een paard wat heel correct is in de 3 gangen. Een paard wat voldoende balans heeft, maar wat qua houding misschien iets meer opwaarts zou mogen zijn. Een paard wat correct op de hulp reageert, maar in bepaalde zaken iets scherper zou mogen zijn. Ja, zo is er altijd wel iets te bedenken. En dat hebben wij in dit geval niet gedaan. Wij hebben voor de stap een 7 gegeven, omdat de stap heel vaak heel erg zuiver is.
Zou misschien iets meer ruimte mogen hebben, maar qua zuiverheid heel constant. Draf een 7, voldoende balans en gedragenheid. Galop een 7, ook voldoende in balans, zou iets meer opwaarts mogen galopperen. Houding en balans een 7, souplesse, voldoende lichaamsgebruik. Schakelen een 7, ook correct in de overgangen, mag iets actiever in het achterbeen, maar wel correct. Impuls, ook een 7 en dat geeft een eindtotaal van 77 punten. Wel, dat was het, dames en heren. Onze dank en graag tot later.